Wij krijgen volgend jaar een verhoging van 10-11% aan de broek. En richting 2023 zelfs van 21-22%. En dat is onacceptabel. Er moet gewoon een eerlijke verdeling van de lasten zijn en dat gebeurt nu niet. Elke categorie krijgt wel een verhoging, maar dat is voor de meeste categorieën 2-3%. En wij gaan er voor 10-11%. Als bestuurders moet je verantwoordelijkheid nemen en dat hebben ze vorig jaar niet gedaan. En ik hoop dat ze dat in deze vergadering wel gaan doen. Ja, maar weet je, want wie ben een pispaaltje meegemaakt hier in Nederland? Wie hebben een brede schouders, maar daar kan niet alles op hoor. Je moet met elkaar opkomen, we moeten met de sector samen sterk zijn.